Hans, het was een innoverende avond. Intensievere samenwerking tussen jouw club en de BZW. Ja. Hoe ga je het zien? Nou ja, kijk, BZW 100 jaar, dat is echt lang. En die hebben echt hun sporen verdiend. Maar wat ik leuk vond om te zien is, BZW is nu ook weer bezig met nieuwe technologieën, nieuwe media. Op een andere manier de leden erbij betrekken, nieuwe onderwerpen op het menu. Maar wel ook het oude trouwen een beetje houden. Dus bij tijden wij ook bij elkaar komen, een glas bier erbij en elkaar in de ogen kijken. En ik denk die combinatie redt het ook de komende 100 jaar. Is dat de kracht van het ondernemen? Ja, een ondernemer is een man of vrouw van vlees en bloed. Die wil iemand in de ogen kijken. Die moet het hebben van de gunfactor. En net even dat ene kleine beetje extra aan overtuigingskracht. En dat lukt niet altijd via het internet. Dus wat ik zie in mijn omgeving en ook bij het BZW is, je moet het nieuwe omarmen, maar het goede van het oude moet je behouden. En dat is ook het menselijk contact. En dat zit ook in de plannen van BZW. Dus het is een goed huwelijk? Ik denk het wel. Als je het 100 jaar uithoudt, dat redden de meesten van ons. Maar ook tussen de clubs? Ja? VNO en... Ja, nee, dat is een heel goed huwelijk. Dat is een heel goed huwelijk. Kijk, Ja, een huwelijk is niet helemaal... Een latrelatie dan? We hebben een hele goede latrelatie. We zoeken elkaar regelmatig op in het weekend en dan is de liefde warm. Laten we het daarop houden. Mooie, warme liefde. Heb je nog iets te zeggen? Dit mooie jubileumjaar? Nou, we hebben het nu over BZW. Maar wat ik in mijn verhaal heb gezegd, wat heeft dit gebied aan economie, aan bedrijfsleven veel opgeleverd? Ik heb gezegd, zonder Philips, zonder Van Doorn hadden we in dit land geen high-tech industrie. En voor Zeeland geldt, het hele maritieme complex, toerisme, agri, et cetera. Wat een prachtig gebied. Niet alleen in natuuropzicht en voor de toerist, maar ook als econoom. Dat is om van te smullen. Dat we wat lekker eten dan het komend jaar. Zeker, zeker. En ik kom hier heel regelmatig. Dus goed zo, blijf dat doen. Want okay. Wij zijn heel gastvrij, dat weet je. Ja, dat weet ik. Ja, okay. Dankjewel, Hans. Dank je.